heb het benaamd. Ja. Ik wil hier weg. Nu al, we zijn net begonnen. Ja, meteen al benaamd. Er is water. Waar? Hier. Genoeg? Een emmer vol. Eén emmertje maar. Moet ik nog gaan halen? Waar? Wat? Waar je water moet gaan halen. Daar, buiten. Alsof water helpt. Tegen dat gevoel van verstikking. Verstikking? Ja, omdat we zo dicht op elkaar zitten. Water helpt altijd. Zal ik anders stoppen? Nee. Blijf maar hier. Je vertelt het verhaal, ons verhaal. Wij vertellen ons verhaal. Omdat we het zo benauwd hebben. Omdat we niet uitkomen. Een verhaal over niet uit kunnen komen. En frisse lucht. En de toekomst. Op de toekomst. Dat komt. Elk einde is een begin, zegt men wel eens. Alleen weet geen mens ooit op tijd waarvan. Zou dat gestorven zijn omdat ik de draak probeerde te vliegen? Te hoog, te snel. Zou wij iets nieuws geprobeerd hebben? Iets wat hij niet kon. Lijkt me in ieder geval een verdienstelijke poging om te is zo zwak en inefficiënt, zelfs voor een vogel. Ik heb hem maar meegenomen, een Walter genoemd. Dan zal hij er niet minder van gaan stinken. Overlaatst zat ik ergens op een bankje, zo wat na te denken over wat geluk betekent. Ik zat daar maar, te wachten, zonder echt te weten waarop. Plots valt mijn oog op een beestje dat voorbij kruipt. Zo'n dingetje met pootjes, waarvan ik de naam niet ken. En ineens, op een verpletterende manier, besef ik dat daarin een hartje klopt. En dat dat beestje op zoek is naar geluk. Net als ik. Net als alles dat leeft. En ik heb zin om dat beestje gelukkig te maken. Ik denk dat dat gevoel, dat dat geluk is. Of misschien is geluk iets wat je alleen maar hebt. Ik heb vandaag geluk en morgen heb ik een valling. Of koppijn. Of allebei. Ik wil een stad voor mijn verjaardag. Met mensen, huizen en een plein. Een kleine peerboom vol merels. En kerels wil ik. Van potige, met kisten op hun schouders en oude laarzen. Meisjes met mutsen van konijnenbont en harde wimpers. En gezoete lippen. En stippen wil ik in de plaats van strepen. Nee, zebrapaden zijn zo dun dat je hun ribben door het asfalt ziet. Vuilnisbakken wil ik. En regen? Vuilnisbakken kan ik heel slecht tegen. Baby's die ruiken naar poeder. En verdriet. Nee, ook kale bleke baby's niet. Ik wil dat jij er niet bent. Ik vraag gewoon om iets dat hetzelfde blijft. Iets dat niet aan verandering onderhevig is. Is dat te veel gevraagd? Iets dat naast mij stil en perfect kan zijn. Iets moois, iets egaals, iets met prettige afmetingen. Is dat te veel gevraagd? Iemand die niet beweegt als ik er tegenaan schop. Iemand die niet verkleurt als ik er tegenaan duw. Iemand die ik niet kan aanraken. Is dat te veel gevraagd? Iemand die niet ineens een ander geluid maakt als ik er vallig in knijp. Iemand met één geluid. Eén geruststellend geluid. Eén gezicht. Eén uitdrukking. Iemand die er altijd is.
Op dezelfde plek, een plek waar ik in kan. En waarvan ik erop kan vertrouwen dat die plek er altijd is. Is dat te veel gevraagd? Ik wil naar huis. Bedankt voor de zoenen, lieve, prille liefde. En de zon op het dak en de droogte van de herfstbladeren die geerige lucht het daar slapen. Ja, bedankt voor de zoenen. Dat wel. Ik met nood in mijn schoenen. Geen vertrek zonder afscheid. Niet af van stapel lopen. Dat zou ook best goed mogen. Zoals we eerder hadden afgesproken. Maar ja, jij houdt je niet aan je woord. Gruwelijk vind ik dat. Zucht van geluk, zeggen ze. Jij zult genieten, zeggen ze. Elke dag loop ik op de brug over de Maas. Als ik halverwege ben, moet ik altijd stilstaan. Alles versteend. Alsof mijn lichaam niet meer weet waar ik naartoe wil. Terug of verder. Achter mijn wereld zoals ik hem ken, veilig en overzichtelijk. En voor mijn leven waarvan ik niet weet of ik daar wel naartoe wil. Dus sta ik daar. Stil. Midden op die brug. In een niemandsland. Waar ik even niet onderworpen ben aan tijd. Waar ik even nergens naartoe moet. Zo is dit het uitzicht. En het is een mooi uitzicht. Want gisteren was het dat ook en morgen zal het ook prachtig zijn.